Polícia holandesa investigando ameaça de ataque terrorista, com a conduzindo a cancelar concerto com o mestre do Melogan de Rotterdam, a detener homem de 22 anos de idade de orde temprano de avond. We hebben naar aanleiding van informatie van de Spaanse politie over een concrete aanslag bij een concert gisteravond van een Amerikaanse band. Hebben we vannacht 1 aanhouding gedaan van een verdachte en is er ook huiszoeking gedaan. Er is een tweede aanhouding geweest in de onmiddellijke nabijheid van de Maasilo. Omdat op dat moment daar een busje een aantal keren rondreed met een Spaans kenteken met gasflessen achterin. En dat is opgemerkt door de politie en die man is ook aangehouden. Die zit ook nog vast en dat onderzoek dat loopt ook nog. Vannacht is aangehouden een 22-jarige Nederlander in Brabant. Hij wordt verdacht van betrokkenheid bij het voorbereiden of het willen plegen van een terroristische aanslag. Jefe de Police de Rotterdam, Frank Pauw, avisa que a detenção aqui nos por concluir que a ameaça no temas. Het is weg nu. Dat heeft alles mee te maken dat we een verdachte hebben aangehouden. En dat de informatie zo concreet was op de locatie, op het tijdstip en in combinatie met de Amerikaanse band.